Je vingers. Voel je hoe je zit bij je beweging. Gaan zitten. Zweten. Je geslachtsorgaan, je bloed. Kijk met je ogen. Merk je vaak je knippen met je ogen. Merk je dat je speeksels zijn. Dat je ook samen misschien kriebelt je uit. Zijn er plekken waar je wordt zweet of scheiding. Onder je oksels is het transpireren op de tocht door je lichaam. De doorgrond in de neus. In en uit. Ademhaling en de penetreren losse worden in je ogen. Je bent er helemaal met. Voelen dat het er nu al aan zit te komen. Geen excuus meer kunnen verzinnen. Voelen overkleren. Naar de slaapkamer verplaatsen. Terugplaatsen tegen het beton. De doeken zouden doelloos naar beneden hangen. De trussen zou zijn doelloos naar beneden. En jij maakt het hier compleet. Jij bent het en niemand anders. Omdat jij bent, hou ik van je. Omdat je bent. Er zijn is alles wat jij hoeft te doen. Er zijn. Schrik. Als ik je zo aanspreek, was je liever in het donker gezeten, alleen met jezelf. En als ik speciale aandacht, alleen jij ik liever verwacht. Zo nee, ik misschien gewoon de borden. Wat je wat ik bespotten zou, jij bent als perspectief. Naar de publieks omschrijving tegen beter. Dat je gewoon de misschien uitgezonden zou worden. Je was in het leek je leuk. Van de ander primitieve scheld kan gewicht voelen. Spectakel is wachten op het condoom. Naar het afgeplatterd wit plafond staren. Ondergoed uittrekken. Wachten tot de condoom over de piemel zit. Versteld staan van de vlotheid waarmee dat gebeurt. Voor het eerst een naakt jong meisjeslichaam zien. Voorzichtig je vinger daarin stoppen. In de goede positie gaan liggen.